Dit is echt een super toffe teamauto. Ik zou stemmen als ik jou was. Ik zag een reclame op de televisie en daar is die eigen teamauto koest ontwerpen. En ik dacht, nou ja, ik wil wel eens zien hoe mijn teamauto eruit zou zien en ik hem zo ontwerpen. Voor VV Zwarensteinen. En dan ga ik die in. We gaan op vakantie. En wie komen wij weer om van vakantie? Staat er in onze mail. Je bent genomineerd voor de laatste 50. Komt hij bij me. En die zei, Matthijs, wist je wat van? Ja, daar ga ik aan mij in. Nou, toen bent genomineerd voor de laatste 50, dus toen moest nou stemmen verzamelen. Ja, maar hoe doe ik dat dan? Nou, ik kies een postermaatje en ik kies flyers uitdelen. Wat zou je dan de meesten? Zo wil je ook stemmen op mijn teamauto, mijn huis op Facebook. En sommigen zeggen ze dan, ik ga erin horen, dat wie een oude man. En ik weet wel dat hij een huis op Facebook heeft, maar die zei ik nog eens, nee, daar ga ik net een machine voor. Wat ben die concurrenten, wist dat? Nou, dit is wel een hele mooie auto, maar die had net zo volle reacties. En dit is ook nog een concurrent. Dat is CJC. Deze, die had ook heel veel reacties. Door is zelf net eens een rijbewijs. Nee, maar dan ik heb al een reactie gekregen van de heid van een vriend van mij. Ik wil wel chauffeur spelen, dus dat komt wel goed. Hey, goedemorgen. Hoi. Matthijs. Is er daar? Mag ik je een poster opheen? Een poster, ja wist. Hebben we die Onze voor? teamauto. Oh, dat is een mooie. Ja, hij komt warpen en nou maar wie in campagne staat en dan maar we zoveel mogelijk stemmen op hij. Goedemorgen. Morgen. Plakken we hem de cijfer op? Oh, nog niet. Waarom had iedereen stemmen op de auto van Matthijs? Nou, hier is groen en red, dus onze kleur natuurlijk. Zodat we na elke uitwedstrijd hoeven net met al je auto's, maar dan hebben we een teamauto. Ik zou stemmen als ik jou was. Stem op de red-groene auto via veiligheidenthuis.nl. Dacht het wel. Goeie. Goeie. Ben je man dan? Even gezellig aan het praten. Ja. Ja. En dan hing je me toe. Je daar niks aan. We kunnen net alles vertellen. Nee, ben je geheim? Via geheimke. Ja. We hebben allemaal geheimpjes We gegeven. hebben allemaal geheimkes. Ja. Ja. Dat is de poes mij nou. Deze microfoon. En is hij wat een loopbroek in het werk? Hij de lalbroekje, ja. Ja. Dat is juist wel, hè? Ja. Ja. En waarom heeft ze een pet op? Nou, wat tas. Om het hier niet op mijn model te houden. Ja, de tekening die ik maak, 40 hier lijn. 40 hier, Lien? Ja, deze van de krimpjespaaiers. Ja, Ga jou die maken? ja. Dat waren de oude meisjes die stonden hier altijd bij de bregen. Ja, wij zijn nu aan de beurt. Of net Zou zitten. jij nou straks tekenen, Jan? Ja, Hè? ja, ja, ja. Ja. Dus dit is wat het verzamelpunt in het dorp? Ja, maar dat is altijd nog geweest. Vroeger stonden ze allemaal aan die kant de krinkjes spuien en nu staan ze hier allemaal. De krinkjes spuien? Ja. Ja. Pst, weet je wat, die mansies. Ja. Ja, dat is al een heel skoftlien.